De Graafschap strijdt nog altijd om een van de twee bovenste plaatsen en zo voor directe promotie. VVV staat er iets onder, zij gaan voor een plek in de play-offs. En de wedstrijd begint heel vervelend voor de ploeg uit Venlo. Dylan Timber, al na 8 minuten, het is een onschuldig duel eigenlijk, heeft niemand op het veld ook precies door wat er aan de hand is. Maar dan, na een half minuutje, het spel toch even stilgelegd. Omdat Dylan Timber echt ontzettend veel pijn heeft. Oudere broer van Jurjen en Quinten gaat zo van het veld af. Het zijn trieste beelden. Het is mooi dat de Vijverberg klapt voor een speler van de tegenstander. Maar de wedstrijd is klaar voor Timber. En laten we hopen dat we hem snel weer terugzien op een voetbalveld. VVV is bezig aan een prima reeks. Wonnen afgelopen maandag nog van ADO Den Haag. Knappe zegen, 2-1 thuis. Maar de Graafschap uit. Lastige wedstrijd. En bij de Graafschap zijn een aantal spelers weer teruggekeerd. Buettner, die speelde begin december zijn laatste wedstrijd. Kon hier met de tackle niet voorkomen dat Berden 1-op-1 gaat. Maar geweldige redding op de lijn van Joran Hardeman. Jonge centrale verdediger uit de eigen opleiding. En Martijn Berden zal er toch, als hij hier Thijs Jansen omspeelt, al een beetje vanuit gaan dat het een doelpunt wordt. Hardeman, de reddende engel van de superboeren. Naast Buettner ook deze Onal en Devin Haan weer teruggekeerd. Onal was geschorst, Haan geblesseerd en Haan prikt hem daar binnen. De 1-0 voor de Graafschap. Devin Haan, die al zoveel blessures heeft dit seizoen, kan hier pas zijn derde van het seizoen maken. Maar dat komt vooral omdat hij bij heel veel wedstrijden niet beschikbaar was voor Jan Vreeman. En dan VVV. Het is een open wedstrijd. Prima poging hier. En het is goed dat Thijs Jansen hier nog aan zit. VVV komt vaak in de buurt van een doelpunt. Tijmen Verheijen met deze poging. Maar bij de Graafschap verdedigen ze ook gewoon goed. Na Hardeman. Nu dus Jansen met een goede redding. Zitten we aan het einde van de eerste helft. De nummer 4 van de ranglijst nog eens in de aanval. Rand 16, Philippe Bretijn geeft hem mee. En pogingtje van Donny Warmerdam. Jan de Boer kan deze vrij eenvoudig pakken. Maar de Graafschap laat zich niet zomaar verslaan. 1 nederlaag maar in de laatste 9 wedstrijden. Mede door die knappe fase waar ze op dit moment in zitten, hebben ze zich gewoon weer opgewerkt tot de strijd om de directe promotieplaatsen. En dat in het jaar waarin de club 70 jaar bestaat. Warmerdam. En Buettner. Belangrijk voor de Graafschap dat hij weer terug is. Eunal. En hoe Jan de Boer deze precies tegenhoudt, dat weet hij waarschijnlijk zelf ook niet. Maar hij heeft hem uiteindelijk wel. Een beetje geluk voor de keeper van VVV dat die bal niet alsnog bij de tweede paal tegen de touwen slaat. Maar daar Fortes alsnog de 2-0 uit de corner die nog stond. Lekker moment voor de Graafschap zo aan het begin van de tweede helft om op een belangrijke 2-0 voorsprong te komen. Assist van Simon Colijn. En dan speelt de Graafschap eigenlijk een gewonnen wedstrijd. Lekkere poging Onal en ook weer prima save van de Boer. Als Bas Nijhuis gepaard naar de zijkant dat er gewisseld kan worden. Betekent dat Alexander Buettner naar de zijkant gaat en hij wordt vervangen door Ralf Seuntjens. Waar hij tegen Jong PSV maandag nog begon in de basis. Toen na 55 minuten wel werd gewisseld. Nu weer een invalbeurt omdat Haan dus weer terug is. Seuntjens is gretig tegen zijn oude ploeg natuurlijk. De ploeg waarmee hij ooit nog kampioen werd van de eerste divisie. Warmerdam rakelings naast. VVV heeft dan inmiddels ook gewisseld. Onder meer Suleiman Alouche in het elftal gekomen. Speler die sinds half december buiten de selectie werd gelaten door Rick Kruijs. Vanwege disciplinaire redenen. Was bijzonder vaak te laat gekomen op wedstrijdbesprekingen en trainingen. Kruijs was er wel klaar mee, maar Alouche in genade weer aangenomen. Seuntjens dicht bij een doelpunt.
Mahi. Andere invaller. Mahi. En daar is Seuntjes. Aanname goed. Het schot is goed. En de goal is meer dan goed. De 3-0 voor de Graafschap. De beslissing in de thuiswedstrijd tegen VVV. En wie anders dan Ralf Seuntjes. Scoorde al uit bij Eindhoven. En nu dus tegen VVV. Volgende week de Graafschap. Maar tegen een andere oud ploeg van Ralf Seuntjes. Dan spelen ze in Breda tegen NAC. Een week later nog tegen Willem II. Het is een zwaar programma voor de Graafschap. Dat de wedstrijd afsluit tegen 10 man. Want Mahi tikt de bal hier op de hand van Jan de Boer. Dat is niet zo gek. Alleen staat Jan de Boer buiten zijn strafschopsgebied. Een directe rode kaart van Bas Nijhuis. Dat is ook redelijk uniek. De laatste directe rode die hij gaf was in mei 2021. In de 80 wedstrijden sindsdien stuurde Nijhuis niet één speler met een directe rode kaart van het veld. Nu dus wel. De Graafschap blijft meedoen om de directe promotieplaatsen na een foutloze zege tegen VVV.